Coalitie in Rijmerswaal eindelijk rond. SGP en Leefbaar Rijmerswaal doen het samen. Maar de omstreden zin over genderneutraliteit blijft staan. En verder in deze Zeeland nu. Grote opruimactie van dode sterns. En kamervragen over mislukte restauraties. Goedenavond. De gemeente Rijmerswaal heeft als laatste Zeeuwse gemeente een college gevormd. Er komen 4 wethouders, 2 van de SGP en 2 van Leefbaar Rijmerswaal. Een eerdere coalitievorming strandde begin deze maand toen de Partij van de Arbeid opstapte. Vanwege een zin in het coalitieakkoord over genderneutraliteit. We gaan niet mee in de trend om alle inwoners genderneutraal te benaderen. Deze zin zorgde er 3 weken geleden voor dat de PvdA uit de coalitie stapte. En vandaag, tijdens de presentatie van het nieuwe college van Rijmerswaal, bleek dat de zin, die het initiatief is van de SGP, nog steeds in het coalitieakkoord staat. Wij hebben hier respect voor iedereen. En ik denk dat dat zinnetje gewoon veel te groot gemaakt wordt. Als het dan toch niet zo groot is, er was heel veel kritiek op, schrap het dan gewoon. Ja, maar bedoel, we moeten ook een beetje nuchter zijn met z'n allen. LHBTI-belangengroeperingen in Zeeland, zoals het COC, vinden de zin schandalig en niet respectvol. Maar voor Leefbaar Rijmerswaal is de zin blijkbaar geen reden om niet samen te werken met de SGP. Nee, in die zin staat helemaal niks mis mee. Er staat precies in wat wij als gemeente willen. Als er niks in staat wat schadelijk is voor wie dan ook, dan denk ik ook niet dat hij eruit hoeft. Het nieuwe college in Rijmerswaal krijgt 4 wethouders. 2 voor de SGP en 2 voor Leefbaar, van wie 1 in deeltijd werkt. Alleen de namen van Maarten Bot en Nico van der Roest zijn nu bekend. De andere 2 namen komen volgende week. Wordt u de derde? Ik word niet de derde. Zeker niet, want ik begrijp wel dat er een ambitie was van uw kant. Er was een ambitie, dat klopt. Maar ik heb afspraken gemaakt om het niet te doen. Het coalitieakkoord lijkt veel op het eerste akkoord met de PvdA. Alleen staat er nu in dat de subsidie voor het Podium Rijmerswaal wordt afgebouwd. We zijn er ook van overtuigd dat zo'n instelling ook zichzelf moet kunnen bedruipen. En ja, als mensen daar naartoe willen, prima. Net als allerlei andere verenigingen enzovoorts die zichzelf ook bedruipen, moeten zij dat ook kunnen. Op 12 juli moet het nieuwe college worden beëdigd. En bij het gemeentehuis van Rijmerswaal staat politiek verslaggever Marcel de Kraan. Marcel, ja, is het opmerkelijk dat die gevraagde zin over genderneutraliteit, dat die er gewoon nog in staat? Ja, dat kun je wel zeggen hoor. Er is een hoop kritiek op geweest. Dus als nieuw college kun je dan zeggen, joh, we schrappen dat zinnetje gewoon. Maar ja, dat is niet gedaan. Maar ja, blijkbaar hoefden ze het er ook niet uit te halen. Ze hoefden het niet, want de SGP en Leefbaar Rijmerswaal hebben zonder de PvdA ook een meerderheid. Dus ja, ze konden eigenlijk gewoon doorgaan. Ja, opmerkelijk punt, hè? De subsidie voor Podium Rijmerswaal wordt geschrapt. Heeft Podium Rijmerswaal al gereageerd? Ja, dat is echt ingeslagen als een bom bij het bestuur van Podium Rijmerswaal. Programmeur Jacques Boonman die was zelfs te emotioneel om te reageren. Maar goed, Podium Rijmerswaal ziet hierdoor de toekomst echt heel somber in. Marcel de Kraan, dankjewel. Al 2 weken lang rapen mannen in witte pakken duizenden dode vogels op in natuurgebied Waterdunen. De vogels zijn overleden aan de vogelgriep. In Waterdunen leefden tot voor kort 14.000 grote sterns en daarvan zijn er nu al bijna 4.500 overleden. Dit hakt er ook voor jezelf in, maar ook voor de mensen die hier zo met mij samen dit doen. Ik heb gewoon een rot gevoel en dat is al een paar weken. Ik ben al jaren betrokken bij het wel en wee van die grote sterns. En ja, dan is dit het laatste wat je eigenlijk wil zien eigenlijk. In Waterdunen zat de grootste sternkolonie van ons land. Het provinciebestuur in Zeeland moet kijken of ontpoldering van de Hedwiegepolder toch nog via de rechter tegen te houden is. Dat staat in een motie van de fracties CDA, VVD, SP en Lijst Bos in Provinciale Staten. Wat wij kunnen doen is bij het Rijk aankloppen van het is niet verantwoord, het is niet veilig, het is niet zeker voor de volksgezondheid. Rijk, luister naar ons, luister naar de burgers in Zeeland. En als het Rijk dan uiteindelijk zegt van nee, dat gaan we niet doen, we gaan toch gewoon door, dan hebben we nog een ultiem middel nodig en dat willen we nu inzetten.
Tijdens de vergadering werd duidelijk dat ook KWF Kankerbestrijding vindt dat de ontpoldering uitgesteld zou moeten worden. Omdat toekomstig Westerscheldewater in de Hedwige mogelijk is vervuild met PFAS. SP-fractievoorzitter Ger van Une las daarover een brief voor aan de Provinciale Staten van Zeeland. De SGP-fractie in de Tweede Kamer wil van de staatssecretaris van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap weten hoe het kan dat bij Zeeuwse kerken middeleeuwse metselaarsstekers zijn verdwenen. En ook wil de SGP weten wat eraan gedaan wordt om dit in de toekomst te voorkomen. Kerken in onder meer Biggenkerken en Gapingen missen de tekens na restauratie. De geglazuurde tekens waren in de middeleeuwen bedoeld voor mensen die niet konden lezen. En symboliseerden bijvoorbeeld een waarschuwing of ook wellicht een zegening. De Middelburgse amateurhistoricus Rob Dreesens kaartte de kwestie aan. Volgens hem kunnen sommige metselaarsstekens weer hersteld worden, omdat hij een aantal originele stenen weer heeft gekregen. Beachvolleyballer Dirk Boulé uit Hulst draait al aardig wat jaartjes mee op hoog niveau. En sinds kort heeft hij een nieuwe volleybalpartner. En hoopt hij met hem aansluiting aan de top te krijgen. Al is het niet de eerste keer voor de volleyballer dat hij een nieuwe teamgenoot heeft. In de zandbak in Den Haag treffen we Dirk Boulé tijdens een training met zijn nieuwe partner Mees Sengers. Er is de afgelopen tijd veel veranderd. Want naast zijn nieuwe partner valt Boulé nu ook onder de bont en traint hij bij Team NL. Voorheen was dat niet het geval en moest hij alles zelf regelen. En nu train ik bij het bondsprogramma bij het onder 22 team. Dat ben ik net niet meer, maar ja, maak ik deel uit van het bondsprogramma en dat is heel erg leuk. En op die manier ook een kans voor mij om beachvolleybal op een andere manier eigenlijk te ervaren. En daar ben ik heel erg blij en dankbaar voor. Boulé is nu 29 jaar en na 2 jaar is de samenwerking met Mart van Werkhoven ook gestopt. En zijn ze beiden een andere kant binnen Team NL opgegaan. Deze structuur is nieuw voor Boulé. Nou ja, ik ben natuurlijk loop al een x-aantal jaren mee en het heeft al een paar keer zich voorgedaan dat we het goed deden. En dat mijn partner op een gegeven moment dat we uit elkaar gingen op die manier. En dan was de keuze, ga ik dat traject weer een keer opnieuw doen of ga ik proberen om daar een keer een halt toe te roepen en kijken van wat zijn andere mogelijkheden. Nou, en op die manier in gesprek geraakt met de bond en was het vrij snel zo dat deze kans zich voorliet. Dus daar ben ik heel blij mee. Ja, je straalt ook als je op het veld staat. Want je hebt eigenlijk best wel wat partners gehad. Is dat ook de reden waarom je nu hebt gekozen, ik ga het over een andere boeg gooien? Ja, tuurlijk. Ja, ik bedoel, op een gegeven moment heb je de ene manier geprobeerd en dan ga je op zoek naar andere manieren. En die andere manieren hebben we ook heel veel gebracht in het verleden, dus ik zou het zo weer doen. Boulé was 2 keer Nederlands kampioen en hij stond op EK's. Met de kansen die hij nu krijgt voelt hij zich herboren en ziet hij mooie kansen voor de toekomst. De volleyballer kijkt uit naar het seizoen. Ik ben fitter, ik heb veel meer energie. Een hele hoop randvoorwaarden die voorheen door mezelf geregeld werden, worden nu ontzorgd. En dat levert gewoon dat ik gewoon zelf eigenlijk op dit moment voor mijn gevoel op mijn best aan het spelen ben dat ik ooit gedaan heb. Dus dat is wel iets waar ik heel benieuwd naar ben wat dat gaat geven. En waarom denk je dat het met Mees wel gaat lukken? Ja, Mees is, kijk, hij is hartstikke enthousiast en hij wil heel graag, dus hij is echt ontzettend gretig. En wat ik zeg, het programma eromheen is gewoon helemaal ervoor gemaakt om puur alleen bezig te zijn met de sport en op die manier zeg maar, proberen de top te halen. En dat is heel fijn op deze manier samen met het team dit om ons heen te hebben. En als oudje in het jeugdteam kunnen grappen natuurlijk niet uitblijven. Klein grijs haartje hier, dus dat is wel onderwerp van een hoop humor. Maar nee, dat komt helemaal goed. Het is heel erg leuk. Juist die wisselwerking tussen jong en oud is in zo'n groep denk ik wel heel erg mooi. Ik heb een hoop lol. Ik ben heel gelukkig. En dat is voor mij nu het belangrijkste. En ik moet zeggen dat als we aan het trainen zijn en we sparren af en toe met teams, dan heb ik het gevoel van nou, er zit echt behoorlijk wat in het vat. Dus ik ben vooral heel benieuwd daarna. Het was een wisselvallige dag in Zeeland. Zonnige periodes wisselden af met flinke buien en windstoten. En dat onstuimige weer dat houdt de komende dagen aan, maar de temperaturen die blijven wel boven de 20 graden. En bij de Brouwersdam en voor de kust van Westkapelle zagen we de afgelopen dagen weer zeevonk. Zeevonk treedt vooral op na een aantal warme, zonnige dagen met weinig wind. Een chemische reactie van dit eencellige organisme dat zorgt voor uitstraling van licht. En deze lichteffecten in de golven die zijn dan bedoeld om vijanden af te schrikken. Bij ruw weer gaat de zeevonk naar rustiger, dieper water. En tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen en alvast een fijn weekend.